die bolletjes. Wat doen die? Die eten de beestjes op die jou ziek maken. Dus ben ik beter. Het ziet er goed uit. Ik mag naar huis! Ik mag naar huis! Ik mag naar huis! Hey, Pikkie! Wij weten niet of jouw moeder nog voor je kan zorgen, Mike. Mike heeft niks aan een moeder die altijd maar in de kroeg zit. Bemoei je met je eigen zaken. Je moeder is je zeker weer vergeten. Als je niet thuis kunt wonen, dan moet je ergens anders heen. Als je niet naar die pleegouders toe wil, moet je gewoon zorgen dat ze jou niet willen hebben. Zo is hij normaal nooit. Oh nee, hij heeft een aanval. Daar hebben ze niks over gezegd. Ben je nu al terug? Nee.